Welkom hier nu, Strukland, Manitoba. Oh, dat is van jou nebelig. En met zo koud, 2 graden warm, maar dat is ja klamme, koude lucht hier van jou. En Bern hebben het fijn warm, so ik geloof we worden van jou een schijne multi maken. Dat naast zich loaded deluxe nachos. Maar wie worden het hier aan Strukland gelodene nachos? Ik wil niet weten, dat zijn zo'n papitas, wat je broodene corn tortillas, oder je kan in een lust typen am stoer. Aber wir wollen hier von dir selbst merken, reich gebrodene tortillas, corn tortillas. En daar wo de Käse en Fleisch en verschiedenste wo dan op. En daar willen we ons een zeer schöne multi merken. Dat wordt zeer fertig hier in Kanada en er steeds recht gemerkt, wanneer door Ball gespeeld wordt en dan komen hier vriend hopen en dan wordt het dort gemerkt. En dan ze am TV, am televisie, dan ze dat dan checken en dan wordt er gegeten en gegeten. Dat jij ook bij een feeste hand thuis, een toopkomnis, merk je dat ook. Dat jij brengt als een volle maaltijd, oder waar je wel lust hebt dat eerst ver eten. En je de andere maaltijd hand jij dat ook. Maar dat geeft een zeer schöne maaltijd. En je kan zo'n vlees brengen als je wil. Even je blijven het Hühnerfleisch haben, oder Kühnfleisch, oder Rührwurst, laatst wordt wie gesagt, door in Sabinal, Mexico, wordt Schwein geschlagen, frische Rührwurst gemerkt. Zij dat Camarones, Schweinfleisch, Rindfleisch, Hühnerfleisch, wat immer je voor vlees aan dat jij brokken. Dat zijn de maaltijd, je kan er zo maken schmecken wat je schön schmeckt. So, nu willen we naar gaan am warm. En dan laat het hier buiten nebelig zijn en regen en sprats erin en dat zal nog een storm geven. De reden nog van sneeuw en regen en de weer wordt en weer zeer glad worden. So, we worden naar gaan en willen zien wat we alles kunnen aanrijden. We gaan 4 merken. En daar willen we van verder weg. Okay, da werden wir das Marinade addieren. Wir haben hier ein Viertelköffel Sojasauce, ein Viertelköffel Worcestersauce, dann hat sich Salsa Inglesa, und ein Viertelköffel Olivenöl, dann ein klein bisschen von dort Montreal Steak Spice, ein klein bisschen Zitronensaft, wo wir das addieren. Und dann, wo wir die Steaks dann das Hühnerfleisch kriegen, so, hier kann das sein, haut Hühnerfleisch noch als eingesüdelt, hier kann sein, was wir da als Mann gebraucht haben. Und nu werden wir wieder schaffen. En wat je bij Strukland wordt niet veel rondgezeten. Hier doen we nog tussen aanbouwen, 2 bakjes en bultjes bakken. En weet je kan je entweder am Stuur die chips kijpen, oder je kan je een kilo tortillas snijden, dat schmeckt 2. Dan brood je het zelf. Ik leer je mijn krakse schijner vleut nog schijner. So, ik hoop je proeven dat. Okay, hier hebben we een kilo tortillas gekauft, corn tortillas, wo de schmeckt fijn snijden en achtels. En dan willen we het vatheid maken bij 365 graden Fahrenheit. En dan willen we die broden. Die kan je hem vooruit broden. En de lussen nemen en dan ga je de eerste tijd eruit. Die kan je bis we een komma liggen gaan. Dan brug je gelijk een vriezer gaan, waar je wel een kan. Dan blijft het nog frischer. En we gaan, zie je hier hebben we het vat nu uit. 365 graden Fahrenheit. Nu willen we die broden, dat geeft een paar minuten. Want dat fertig fängt so ganz sacht te bubbelen. Nicht mehr so sehr schön, da weet je dat is een goed. So, ja, wanneer je fijn ruist zet, dan neem je die eruit. En dan willen we die nog een klein beetje nu salten. We gaan hier nog een beetje zout uit, nog een klein beetje salten, dus je zien kan. En dan niet te zeer, nu hier kan je nog nu zout, man, fehlt. Dus een beetje, ik doe de eerste ploot neer, en dan de tweede neer, dat het niet zo schmutzig wordt, alle top, en dan ga je dat. Okay, für eine schöne mexikanische Multi machen wir dann noch Pico de Gallo haben. Hier haben wir eine Roma Bacaljan, 2 Schneiden und ein Jalapeno. En een viertel seppels en een rupblijven seppel. Je kan andere seppelen brokken wat je wil. En dan een halve citroen dat we hier nog uittrekken. De mank. En dan nog een beetje cilantro. En dan een beetje zout. En dan dat je scheidt. Dichtrieren. En dan dat een beetje smaken, want er fehlt een beetje meer zout maakt. En dan laat je dat wel een stunde, 2 of vielleicht 3 Stunden zetten. En ik heb, dat smaakt schijner, wanneer het een beetje gezeten heeft, als je een brokken deed. Oké, daar willen we nog een beetje guacamole maken. Hier hebben we 2 avocados. Waar we die een beetje uitschalen en dan die zeer fijn trekken. En dan willen we door een jalapeno mank snijden.
En dan een beetje gesnikte maak, een teen gesnik, een beetje zout, een halve citroen. Dan dat zeer fijn degrieren. En we hadden nog meest vergeten cilantro te maken. We waren nog een handjevol cilantro te maken. Dit is een recept, we kennen van alles van ungefähr. We nog helemaal een halve citroen te maken, en een beetje zout en smaken dat. Wat je dat raak is. Zit maar. Ik leer dat eens rijden. Nu gaan we dat cheese sauce merken. Salsa de queso. Hier hebben we 2 eetlepel butter, 2 tablespoon butter. Hier hebben we 2 eetlepel witted meel, 2 tablespoon all-purpose flour. Hier hebben we 1 koffer melk, 1 cup of milk. En hier hebben we 1,5 koffer bunter cheese. Je kan zo'n cheesebroodje wel, maar je zo'n hand aan de andere hand doe je dat. Maar we hebben van jou een beetje cheddar en mozzarella gemixt. Je reven het. Nu willen we dat saus maken. Oké, nu zijn we eruit. Hier het eerste houden we de butter aan, dan laten we het even smelten, 2 eetlepel. En dan doen we de 2 eetlepel meel maken. Laten we een beetje dichtbrood, maar dat een beetje fijn bruin te worden. En dan doen we de melk te maken. Laten we het eenmaal opkeren. En dan, als je zien kan, dan doen we den cheese te maken. En dan niet te hoog te hard, een beetje maatelijk. En dan dat er nog rieren, en nog rieren. En dan, wanneer je cheese op een beetje te dik is, dan doe je een klein beetje melk bij aan. Zoveel als je gelijk wat er nodig is. En dan dat zacht durchkeren, dat stukje durchkeren. En nu kan je zien dat zo fijn daar, dat krijgt we dat wel. Zo, check hem af. Dan vangen we aan met Italienische worstbroden. Wow, dat kan schon sehr smakelijk. En dan next we steaks en dan Hühnerfleisch en dan shrimp, camarones. Wunderschön. Check them out. Wow, dit is ons Hühnerfleisch, Backfleisch. En te laatst hebben we hier nog wat camarones. Die zijn ook nu goed. Nu willen we ook eens opdassen. En de steak is nu ook eruit. Los, zeer schön. Nu willen we opdassen. Nou ja, weet je wat? Nu willen we onze schief uitmerken. Zoals je zien gaan, dan kan je de schief met de cornchips. En dan kan je al guacamole opgeschapt. En nu doen we dat cheese. En meest dat een beetje verdorven. De cheese is een beetje te zeer aufgekühlt. Ik kan den zo nog eenmaal abhärten. Aber dann wordt het anders aan kalt geworden. Want je eenmaal dat is dat niet alle tegelijk goed. En wanneer hier alleen is, dan eenmaal wordt het een beetje compliceerd. Dat het alle tegelijk eruit is. Aber einmal haben wir auch das Fleisch da alle überschaben. Und dann wollen wir uns die ganze Schiff reinmerken. Wir haben da verschiedenste Sorten Stoff. Wir haben da Pico de Gallo. Wir haben da Peperschoten, Kolakis. Da eingemerkte Peperschoten bei Gewalt, kann dort über. Und zoals ik zei, je kan verschiedenste Fleisch brokken. En daar waar we nog wel een beetje cheese über. Ik had het zo nog helemaal abhärten. Aber einer hat nicht einmal alles für alles Tiet. Und als sie sagen, wo sie das nicht einmal wissen, wenn die mal was nicht klacken geht, von der haben wir das nicht geklackt. Weil, ja und nee, die Käse werden wird aufgekalt, die werden ein bisschen dick. Und bei einmal haben, da wird ein schön schmecken. Hier da ein bisschen Sour Cream über, so ein süßer Schmand wäre das leicht. Und nun haben wir unsere Schief hier reingemerkt. Und ich glaube, das wird sehr, sehr schön schmecken. So, ich habe gemerkt das auch. Und mag Gott uns segnen. En zoals ik zei, deze maaltijd kan er zo'n bij merken als je wel wat immer Fleisch. En immer gaan, ik hoop je merken dat.